Mijn naam is Maurice Geraerts. Ik werk bij NXP Semiconductors hier in Eindhoven en ik werk aan nieuwe projecten die innovatief zijn op het gebied van mobiliteit. De komende 5 jaar zal de innovatie in mobiliteit een behoorlijke vlucht nemen. Auto's worden intelligenter, kunnen met elkaar communiceren en geven ook heel veel gegevens door aan wegbeheerders, aan het internet en aan navigatiesysteemdienstverleners. Een voorbeeld wat we nu bewezen hebben is dat we informatie uit de auto, die in de auto bekend is, kunnen gebruiken om wegbeheerders te adviseren over de toestand van het wegdek. Als het in de winter gevroren heeft en een auto is wekenlang heel smooth over een bepaalde plaats gereden, maar plotseling heeft de luchtvering van de auto een bepaalde hiccup daar, dan is er daar het wegdek beschadigd. En als dat zo is, dan weet de wegbeheerder dat hij daar moet ingrijpen. En dan kan hij veel sneller onderhoud toepassen voordat het echt helemaal stuk gereden wordt. Een ander project wat we hebben gedaan is dat wij hebben aangetoond dat auto's die andere snelheidsadviezen aan volgende auto's geven, dat die ertoe leiden dat de capaciteit van een weg veel beter gebruikt kan worden. Doordat auto's optimale snelheden aannemen met adviezen van andere auto's die enkele honderden meters vooraan rijden, kan de bestuurder als het ware vooruitkijken wat er gebeurt en daarbij beter zijn gedrag anticiperen. En dat leidt ertoe dat spookfiles verminderd worden of überhaupt files verminderd worden. Een ander voorbeeld waar we ervaring mee hebben is dat wij verkeersregelinstallaties hebben voorzien van technologie waarmee ze met aankomende auto's kunnen communiceren. Dus die auto's kunnen optimaal zien wanneer het groen gaat worden. Of andersom gezegd, ambulances of zware trucks die een bepaalde kruising naderen, die kunnen bij voorrang groen krijgen zodat andere verkeerslichten op rood gezet worden, zodat zij bij voorrang kunnen passeren. Essentieel voor de toepassing van deze technologie is dat wegbeheerders ook samenwerken met de auto-industrie. De auto-industrie kan zorgen dat nieuwe en bestaande auto's voorzien worden van dit soort technologieën. Maar ook wegbeheerders kunnen daar een rol in nemen. Dat zorgt dat wegkantsystemen, dat de drips, de verkeersregelinstallaties, maar ook de matrixborden boven de weg actief kunnen communiceren met naderend verkeer. Om op die manier de voordelen die het kan bieden voor mobiliteit en ook voor veiligheid, voor doorstroming te bereiken. Ik ben Gerard Tertolen en ik ben verkeerspsycholoog. En ik hou me eigenlijk bezig met alles wat te maken heeft met mobiliteit en gedrag. In de ideale situatie zou een automobilist vrijwel alle informatie in de auto ontvangen. Ook informatie die door de wegbeheerder wordt verstrekt. Wat je ook ziet is dat mensen die moeten kiezen tussen de informatie die hun navigatiesysteem geeft of informatie die buiten op de borden door de wegbeheerder wordt gegeven, vrijwel altijd kiezen voor de informatie in hun auto wanneer die afwijkt van de informatie die buiten wordt gegeven. Mensen vinden dat echt veel betrouwbaarder omdat het in hun auto is en omdat het van hunzelf wordt ervaren. Nu zijn borden vaak boven de weg, zijn voor alle verkeersdeelnemers die daar onderdoor rijden. En sommige mensen kunnen denken van ja, het zal wel, maar het is niet voor mij bedoeld. Terwijl als het echt in je auto komt, het ook een individuele boodschap wordt. Mijn naam is Serge Hogendoorn. Ik ben hoogleraar dynamisch verkeersmanagement aan de TU Delft. Als je dan kijkt wat de rol van de wegbeheerder is, dan is die klassiek gezien gewoon degene die het verkeer regelt met de standaard wat we dan wegkantsystemen noemen. Hè. De toeritoriseerinstallaties, de signalering boven de weg, hè, die snelheidsborden die aangeven hoe hard je mag rijden. Die ook stroken afkruisen als dat nodig is. Maar ook de dynamische routeinformatiepanelen die aan de kant van de weg staan en die informatie geven over waar de files staan. Nou, ik verwacht, en die ontwikkelingen zijn gaande, dat het in de toekomst wel zal veranderen. En met name als het gaat om het geleiden van het verkeer, het informeren van het verkeer, kan dat waarschijnlijk veel beter door mensen persoonlijke informatie te geven in het voertuig zelf. Een heel groot voordeel van de in-car systemen zelf is dat ze data kunnen genereren die heel erg nuttig is voor het uitvoeren van verkeersmanagementtaken, ook voor de wegbeheerder. Je kunt je voorstellen dat door het gebruik van dit soort gegevens je een veel beter beeld krijgt van wat er op dit moment in het netwerk aan de hand is, waar de files staan, waar de belangrijke knelpunten zijn, zodat je beter kunt ingrijpen, beter kunt sturen. Ik denk dat als wegbeheerders meer gebruik zouden maken van de moderne technieken en ook dingen zouden gebruiken die automobilisten veel meer aanspreken, en dat zijn vaak dingen als apps en apparatuur in de auto, dat dat ook hun imago en de beleving van wat de informatie die ze geven ten goede zou komen. Bovendien weet je veel beter waar mensen naartoe gaan. Je hebt informatie over de routes die mensen kiezen. En ook dat is bijzonder nuttige informatie om je verkeersmanagementtaken beter te kunnen uitvoeren. Dat deze toekomst reëel is, blijkt uit het feit dat vanaf 2015
de auto's technologie ingebouwd krijgen die met elkaar kunnen communiceren, met de wegkant kunnen communiceren. Dus dat is heel erg dichtbij.